Ik ben wel getuige geweest van een paar van die hairdryer treatments. Bij wie? Nou, Keihard voorgeliggen. Ik zeg, zolang ik je trainer ben, komt er geen camera in de kleedkamer. Je moet niet veel meer mensen tegelijk align krijgen. En toen was het al moeilijk, hè? Dus... En dan zei hij tegen een speler wat. En die kreeg gewoon van een 18-jarige speler kreeg het gewoon terug, hou je bek. Welkom bij Villa Zeg. De voetballerij verandert snel en dat merken de mannen aan tafel ook. Hoe ben je eigenlijk leren omgaan met het werk met ego's bijvoorbeeld? Die worden, laat ik het anders stellen, worden ego's groter naarmate nu? Zijn ze groter dan vroeger? Nee, zeker, 100 punten. Want de wereld is veranderd. De opkomst van zeg maar internet, zo rond 2000, dat heeft alles doen veranderen. En ook de mensen, zeg maar, in het algemeen, die gaan gewoon minder goed tegen kritiek. Mm-hmm. En wij werden vroeger veel harder benaderd. En weet je, veel directer. En je werd ook een beetje veel meer getest, denk ik. En vooral door de oudere spelers in die tijd. Ja, dan werd je wel eens, als het niet naar hun zin ging, dan werd je wel eens van het trainingsveld letterlijk geschopt. Ja? Ja. Dat is wel hiërarchisch, toch? Ja, gewoon een hiërarchie in de ploeg even de toon zetten. En dan moest je echt, we gaan bewijzen. En dan moet je natuurlijk in deze tijd ook wel. Maar om kritiek te ontvangen, vind ik steeds lastiger. En het is ook heel veel lastiger, omdat alles wordt natuurlijk helemaal uitgemeten en het wordt gepolariseerd. En en dan gaat iedereen zich ermee bemoeien, door het social media. Mm. En dan wordt dus één kritisch woord van, zeg maar, een trainer bijvoorbeeld. Ja, dat wordt vele malen groter. En Ja, uit zijn verband gerukt. totaal uit zijn verband gerukt. Maar die, zeg maar, in dit geval een speler, wordt er natuurlijk continu mee geconfronteerd. En toen de tijd werd je alleen door je trainer daarmee geconfronteerd. En nu, als dat de media haalt, dan gaan ik weet niet hoeveel mee op de loop. En dan wordt het alleen maar extreme. En dan word je er eigenlijk continu mee Ga je dan alle verhalen die dan komen, ga je dan echt met een speler zitten en zeggen van luister, dit is niet waar? Of er worden heel veel dingen ja, en ik vind Kan het niet. een buggy. En dan reageer je nergens eigenlijk op. Oh, niet te veel. Nee, maar je kunt niet, nergens wil ik niet zeggen. Maar ik heb wel eens met spelers gezeten waarvan ik het gevoel heb van, die hebben het echt heel moeilijk. Ik begrijp wat je bedoelt. Die worden echt Door niet social te media? veel, ja. Ja, door social media of door media. Of die worden ook onterecht. Wordt een beeld geschetst van hun. En ik heb ook vaak met spelers over gehad. Dat ze ook dat ze zelf een bepaald beeld gaan vormen. Dat creëren ze door hun eigen gedrag. En daar waarschuw je ze voor. En, Zoals? en daar coach je ze op dat ze beter andere teksten kunnen gaan uiten. Om een ander beeld van zichzelf te creëren. Want als één keer, dat is deze wereld, er wordt een stempel gezet. En om daarvan af te komen, dat is heel erg lastig. Maar kijk je ook al die interviews terug van je spelers? Nee, maar het is onmogelijk, alle interviews. Ja, maar daarom. Maar omdat je zegt om een andere toon aan te slaan. Of heb je dan mensen in je team die dat doorgeven? Nou ja, kijk, zo, wat Kevin net zegt, als ik een speler heb die zichzelf zo kritisch benadert, dan zou ik als hoofdtrainer wel kunnen zeggen, kom zitten. En ik zou ook mijn press officer, die zou ik daarbij betrekken, dat je daar die speler op moet coachen. Mm-hmm. Want uiteindelijk, mensen gaan daarmee aan de haal. En die negativiteit wordt dus alleen maar extreem. En ten koste gaat van het zelfvertrouwen. En dus ten koste van het elftal. Dus je probeert er zo de speler dus zelfbewustzijn bij te brengen. Maar uiteindelijk ga je ook je team beschermen. Maar dat is wel iets waar een trainer 20 jaar geleden totaal niet mee bezig was natuurlijk. Dat was toch ook niet nodig? Nee, maar dat bedoel ik. Nee, Dus als trainer moet je nu gewoon echt 360 allround, van pedagoog tot... Ja, maar ook de dingen die worden verzonnen. Af en toe, als je dan een speler wisselt en dan komt een verhaal van ja, maar hij wil al 3 weken eigenlijk van die speler af. Mm-hmm. In de winter mag hij weg. Dan ben ik benieuwd, want als je daar dan ook op moet reageren naar zo'n speler toe. Of dat je het gewoon laat gaan en... Maar ik denk dat het altijd belangrijk is dat je als coach, dat je de speler duidelijkheid verschaft.
En wat er dan verder nog naar buiten komt in de media, dat doet dan eigenlijk niet meer de zaken. Want als jij maar weet, in de relatie met je speler, dit is hoe we naar elkaar kijken, dit is het beeld. Nou, dan kan je ook inderdaad een agent nog een keer bij betrekken. En dan probeer je natuurlijk zo positief mogelijk te steunen ook naar de buitenwereld toe, in de media. Maar als ze ermee aan de haal gaan, dan kun je dat heel moeilijk beïnvloeden natuurlijk. Ja. Als zo'n beeld gevormd wordt. Maar kijken hoeveel analyseprogramma's je tegenwoordig hebt. Op Twitter-account is een analyseprogramma bij wijze van spreken. Ja, we moeten altijd maar extreem worden nu. Ja, daarom. Die programma's zitten zelfs zo in elkaar. Die mensen die krijgen betaald. En vaak zijn het ex-spelers. Het zijn collega's van ons. En die krijgen gewoon betaald om negatief te zijn. Of in ieder geval, die krijgen de boodschap, je moet wel wat roepen. Ja. Want, Je moet wel nieuws halen. Ja, het gaat om de kijkcijfers, hè? Het gaat om de kliks. Ja. En dat moet je wel beseffen. En dat is, in dat opzicht is het voetbaltrainerschap is veel complexer geworden. Ja. Dat kan je echt schaden. Schade? Ja. Ja, het is zeker. Heb je daarin vergist? Of herken je? Nee, ik zie de media vooral als een soort tool ook om mijn spelers te bereiken. En ook supporters. Het is eigenlijk ook een hele mooie manier om de jongens weer een boodschap te geven. Over onze doelstelling of over onze teamcultuur of onze verwachtingen. Via de media? Ja. Wat dan? Omdat ze het ook lezen. Ze lezen alles. De jongens? De spelers, de supporters, de mensen die werken op 1908. Iedereen leest het. Iedereen weet ook wat ik tijdens zo'n persco verkondig. Dus dat is, voor mij is dat een tool om te gebruiken richting die spelers. Dus je vindt het bijna makkelijker geworden? Nou, het is ik weet niet of het makkelijker het juiste woord is. Maar ik zie het als een kans om spelers nog een keer te beïnvloeden eigenlijk. En dat doe je door de week, door middel van teammeetings, door middel van persoonlijke gesprekken. Maar dat is ook een manier om de spelers, vind ik, te beïnvloeden. Nou, en zo kan je het ook zien. Dat het ook echt een kans is om je boodschap over de bühne te krijgen. Ja, want die mensen niet alleen maar spelers zijn. Want spelers hebben een entourage, familie, vrienden, agenten, andere belanghebbenden. Ja. En die vinden ook allemaal wat. En die hebben ook invloed op die speler. Dus jij kan een boodschap aan een speler geven. Maar die verzandt op een gegeven moment. Want die krijgt ook boodschappen van de mensen Die wordt ook vanuit de zijkant beïnvloed. die kan dat anders interpreteren. Want die zijn niet bij het gesprek geweest en noem maar op. Dus als je dan gewoon in de media communiceert, dan komt dat ook bij hun weer terecht. Ja. En dat komt ook weer terug bij die spelers. Dus het is wel, het is gewoon complex. Maar de hele industrie is complex. Het is allemaal niet zo makkelijk. Is het als agent moeilijker geworden? Of ook weer makkelijker omdat je media misschien nog meer... Het is veel complexer geworden. Dus, om een transactie te doen tegenwoordig is het echt... er moeten zoveel mensen aligned krijgen. Want 25 jaar, stel je voor, 25 jaar geleden was er een transfer. Wat is het grootste? Neem de transfer naar Manchester United. Dat ging tussen Alex Ferguson en David Gill. Bij Manchester United. Andere clubs gesproken en dan ging het tussen de technische directeur en de algemene directeur. Dat was het gremium waar je mee moest praten om een transactie tot stand te brengen. Ja, tegenwoordig zijn er misschien wel 10 mensen bij een club. Maar er zijn ook 10 mensen bij de verkopende club. Dus het is niet zo simpel van... en 10 mensen bij de speler. Ja, 10 mensen om te spelen. Dus je moet nu veel meer mensen tegelijk aligned krijgen. En toen was het al moeilijk, hè. Dus toen was het al... En dan had je misschien 6 mensen nodig. Want je had Robin en Bouchra. Die iets moesten willen of ambiëren, wat dan ook. En dan had je 2 mensen bij een club en 2 mensen bij de andere club. En nu moet je eigenlijk 6 mensen op een lijn krijgen. Ja, en nu moet je 30 mensen op 1 lijn krijgen. Dat is moeilijker. Niet om als, weet ik veel, zo'n boomer of zo overkomen, maar was het vroeger beter? Boomer, ja, ik denk, je dat ook kijken. Ja, ik wil het zeggen. Ja, dat zeggen ze over mij. Alex komt al straks door. Ja, maar vroeger was alles beter? Nee, niet beter. Je moet gewoon accepteren hoe de situatie is. Gewoon, de wereld is gewoon veranderd en dus moet je daar aanpassen ook. Aanpassen, ja. Zoals zij ook zeggen net over, vroeger was het heel hiërarchisch in zo'n spelersgroep. Dat is nu niet meer zo. Vroeger kon je harder zijn als trainer. En ik denk dat Ernst Happel of Rinus Michels het heel anders deden. En dat zou in deze tijd gewoon helemaal niet meer kunnen. Je kan niet zo communiceren met... Als je in de keuken ook niet meer zo.
Nee, dat geloof ik ook wel. Vroeger was stem verheffen was een soort, dat hoorde erbij. Ja. En omdat Gordon Ramsay dat ook deed, dacht je ook van... Dus, maar ook door social media en alles, als je dat... Je moet zo ook op je hoede zijn. En ook met gewoon dat hele stem verheffen en dat schelden en dat is gewoon niet meer van deze tijd. Deed je dat veel? Toen ik jong was wel. Ja? Mijn eerste baan als chef was ik niet voor. Ik heb nog steeds jongens die ik tegenkom op de kermis in Oude Kerk die zeggen van als het ze dronken zijn, ik ga in elkaar slaan. Weet je, was zo'n lul vroeger. Ja, echt? Ik denk, je had ook geen talent. Ja, maar het is ook vaak degene die daar kritiek op hebben, die de boot hebben gemist en dan ben je een klootzak. Maar degene die je wel hebt aangepakt en die succesvol zijn geworden, die zeggen ja, ik vond het goed dat hij me aanpakt en dat hij me achter me aanzag. Maar weet je wat heel erg de discussie al een paar jaar is in het voetballen, in het topvoetbal? Kleedkamers, camera's erin. En ik ben altijd volgeliggen. De club die dat wil. Documentaires. Documentaires. En dus bij Ajax was op een gegeven moment de item, konden ze een paar miljoen voor krijgen. En keihard volgeliggen. Ik zeg, zolang ik je trainer ben, komt er geen camera in de kleedkamer. En precies in de keuken, want dat is eigenlijk de enige plek waar wij eigenlijk nog authentiek kunnen zijn. En de meetingruimte, denk ik. Ja, dat is de enige plek toch? Maar ook dat spelers, weet je, die hebben daar ook veiligheid. Ja. En als je daar ook al camera's gaat plaatsen, dan pak je ook echt heel veel middelen af van een coach, maar ook van spelers, dat ze zich veilig voelen. En dan wordt het werken wel heel erg lastig. Bij Nederland zelf wilden ze dat ook gaan doen. Ja. Dat hebben we ook gezegd van... Daarom hebben we hier ook geen camera's neergezet. Nee, dat is helemaal niet schreeuwen wat je wil. Wat hij wil. Nee, maar inderdaad, wat hij ook zegt, het zijn vaak de mensen die het niet hebben gehaald. Ja, die daar later op terugkomen. En later op terugkomen, dat hoor je nu ook vaak over mensen die dan over de jeugdopleiding, dat allemaal te hard is. En dan moet ik een dagje meelopen ook in de kleedkamer. Ja, ik heb er nooit moeite mee gehad hoor. Is dat hard? Als je zegt over je zegt een veilige ruimte is dat, maar als je iets een onveilige werkplek kan noemen, is het soms wel de klik. Ja, maar hoe hard er wordt gesproken, alleen voor een voetballer is dat normaal. Terwijl je ook heel vaak Alleen als die gesprekken naar buiten zouden komen, wat er bijvoorbeeld in de rust soms wordt gezegd. Ja, alles wordt gezegd, maar positief en negatief. Maar wat is alles dan? Want ik heb natuurlijk alleen maar het referentiebeeld van 6e klasse reserve bij spreken. En heel vaak hoor je ook, het is een beetje, het komt allemaal met elkaar overheen, dezelfde grapjes en zo. Maar wat is dan echt dat harde? Nou, ik heb juist in de teams waar het goed ging, daar werd gewoon heel hard tegen elkaar gepraat. En daar werd niet gedacht van, maar ik moet uitkijken hoe ik tegen die... Maar is dat persoonlijk dan? Is dat klootzak en je kan er niks van? En... Ja, maar je kan, maar dat is heel dan... Ja, wat het gaat meer om dan, denk ik wel, om een moment zelf. Je kan er niks van. Dat zijn tegenwoordig de commentatoren op tv. Zeggen ze, die kan er niks van. Terwijl gewoon die wedstrijd speelt hij misschien wat minder. Maar dat is tegenwoordig is dat kliks krijgen. Oké. Maar wat zijn die harde woorden in de kleedkamer? Nou, harde woorden. Dat hij gewoon moet schamen hoe hij vandaag aan het voetballen is. Of dat als je de tweede helft niet even iets beter gaat doen, dat hij dan de aankomende weken niet meer speelt. Zulke dingen kunnen wel gewoon gezegd worden. Hoezo die paas niet geven, hoezo een buitenspeler... Dat is ook normaal. De paas niet... Ja, inderdaad, want die zit gewoon elkaar schelden. Bij ons iets kloten, dat zeg je ook. Of als iemand zijn taken niet uitvoert. Dan kan het toch best hard zijn. Maar wat topsport is grenzen verleggen. Ja. Kijk, en op zulke momenten, dan moet je wel eens iemand pushen. Moeten spelers elkaar ook pushen, want je wilt wat. Ja. En de emotie is daar natuurlijk ook het hoogste op zo'n moment. Maar je wilt met elkaar iets bereiken. En dan moet je elkaar de waarheid vertellen. En dan heb je ook je hebt vaak weinig tijd. Als in een situatie in de rust. Dan heb je even heel paar minuten. Ja, dan moet je ook gewoon even de dingen duiden hoe ze zijn. Maar in de beste teams, daar wordt toch gewoon hard tegen elkaar gepraat. Ja, denk ik hoor. Dat heb ik hier volgens mij niet veel mee. En wat zeggen we dan altijd? Ja. Maar dat blijft binnen de kleedkamer. Ja. En maar dan, naar buiten sta je Dat is altijd ook wel één. makkelijk, want dan heb je succes. Snap ik bedoel? Dus dan vergeet je die dingen ook snel. Nee, maar dan krijg je succes door, denk ik. Nee, allebei. Maar het werkt natuurlijk wel samen. Want als je onderaan staat, je staat te degraderen, je bent hard met elkaar. Ja, maar dat klopt. Dan kan het op een gegeven moment omslaan in frustratie. Ja, precies. Maar als je op een gegeven moment niks meer tegen elkaar gaat zeggen. Of ik vond het ergste als ik een foute paas gaf. En niemand zei. En dat ik dan niks hoorde. Ja. En dacht van oké, nu is het echt kut. Of een duimpje. Situatie. Ja. Goed, zijn best dan maar op de training als het dan niet loopt. En als dan niemand wat zegt, maar je hoort een beetje geroezemoes. Ja, daar heb ik liever van. Ja. Kom eens op, man. Nee, dat snap ik wel. En dan mag je het nog harder tegen elkaar
Wie neemt van die harde woorden, wie neemt die rol? Is dat de aanvoerder of de trainer? Of wat? Vaak wel de leiders binnen een team. Maar dat is spelers. Trainer ook. Ook als trainer moet... Wanneer voel je aan van oké, ik laat het jou even doen? Dan... Ja, en vaak, tenminste dat denk ik dat Erik dat ook doet. Maar, dat je dan wel de leiders zeg maar, aanspreekt. En niet de jonge jongens. Tenminste, dat doe ik. Ik denk jij ook. Ja. Dat je dan juist de sterke jongens aanpakt. Op die momenten dat je al directer bent, toch? Ja, tuurlijk. Ja. Nee, maar de mooiste teams zijn inderdaad dat die leiders zelf, 3, 4, dat die elkaar vertellen: kom, dit is kut. Ja. Het moet beter. We pakken het zo en zo aan. En eigenlijk als leider, dus als coach, leiderschap tonen, dan moet je goed inschatten. Van, waar beweegt het proces zich naartoe? Kun je eruit blijven? Of, of moet je ermee gaan bemoeien? En in de huidige tijd is het toch wel heel vaak, dan moet jij als coach ermee gaan bemoeien. Er zijn steeds minder leiders. Ja, maar dan als je die keuze maakt, dan pak je wel een van de leiders binnen je team aan. Tuurlijk, ja. Juist de sterke. Nee, je pakt altijd de betere spelers aan. Ja. Niet de zwakkere. Want dan word je zelf als coach ook zwak. Maar zouden die zwakkere dat dan niet aanvoelen? Als je weet dat je gewoon een cuppaas hebt gegeven als zwakkere en je trainer gaat naar de sterke. Ja, maar dat is ook vaker op houding en zo. Ja. En maar iedereen moet ook zijn rol weten. Ook in het team, hè. En kijk, in het team heb je leiders, maar je hebt teamspelers. Je hebt individualisten, je hebt multifunctionele spelers. Je hebt de specialisten nodig. Maar we hadden het net over hiërarchie. Elk goed team heeft hiërarchie. En diegenen die onderaan zeg maar in die hiërarchie staan, die weten waar ze staan. En als ze niet staan, dan moet je dus weer als leider, als coach moet je komen. En dan moet je even wel heel duidelijk stellen wat diegene zijn positie is. En leiders die pak je aan, daar ben je kritisch op zulke momenten als het niet gaat. Maar die maak je natuurlijk ook sterk. Zoals je dus bij Kevin deed tijdens PSV. Dus je was kritisch op hem, omdat er heel veel potentie in zat. Dat hij goed was. Ja. Het is niet voor niks dat hij daarna... het Nederlands elftal zat hij toen al bij. Maar ook dat hij transfer naar het buitenland. En dat was lang niet iedereen. Ja, daar kun je ook mee reizen natuurlijk. Ja. En dan, heb je wel eens een hairdryer treatment gekregen van Ferguson? Nee, helaas niet. Nee? Had ik graag gewild. Dat zou ik ook inderdaad, als je daar gestopt bent, jammer vinden. Ja, als we dan toch hebben gezeten. Ik ben wel getuige geweest van een paar van die hairdryer treatments. Bij wie? Nee, dat zeg ik niet. Maar bij een van de grotere jongens, zeg maar. Ja. En dat was echt... was echt wel mooi om mee te maken. Dan begint hij zo op 1 meter of 2 en dan komt hij dichterbij. Dan staat hij echt hoofd tegen hoofd, jongen. Zo. Schreeuwen. Ja, geweldig. Dat was echt mooi. Zit je dan neffen dan daarnaast? Nou ja, op dat moment stonden we volgens mij achter in de rust. En toen zette hij echt wat gas erop. En toen pakte hij echt een van de betere en sterkere jongens aan. En die pakte dat ook heel goed op. Die bleef heel rustig. En even een beetje aankijken en zei: oké, coach, you're right. Oké, we will change it. Weet je. En pakte die heel goed op. Ja, uiteindelijk wonnen we wel. Maar dat vond ik wel heel sterk. Dat, ook die samenwerking in zo'n moment, weet je, de emotie is hoog. Dat je daar als coach zoveel gas kan geven. En die grote speler die bleef gewoon rustig. En was het dan gewoon later na de wedstrijd dat jullie over hadden van... of was het gewoon klaar? Nou ja, ik heb het een paar keer meegemaakt in dat seizoen. En iedere keer pakte hij dus een van die sterkere en betere spelers aan. En dat vond ik wel echt mooi, man. Hoe die wisselwerking was. Maar het had ook effect op alle anderen natuurlijk. Ja, man. Ja, wij zaten wel echt zo van... Oké, nu moeten we wel echt... Kevin's eerste week bij Nederlands elftal. Ja, maar ook door wat jij zegt, hoe die speler dus reageerde. Ja. Want als die uiteindelijk ook tegenin gaat en het wordt... Ja, dan weet ik veel duel of iets. Ja, dan kan het weer... Ook, ja, inderdaad. Dan mis je de point inderdaad. En ik vond die wisselwerking echt... Dat ik dacht van... Wauw. Ik was toen blij dat ik dat niet was... Maar ik had echt zoiets van, oké, we moeten snel naar buiten. We moeten echt de wedstrijd gaan winnen. Dat gevoel creëerde hun eigenlijk wel. En ik denk wel dat dat een soort spel was. Tussen Fergie en de echte leiders van het team. Maar ik kan me wel voorstellen, als dat zo'n impact op je heeft gemaakt... dat je dan nu af en toe, weet ik veel, bij Feyenoord denkt van... Nou, niet van, ik gooi er even een hairdryer treatment uit. Maar het is wel effectief. Ja, maar dat moet ook bij je passen, denk ik. Kan jij was wel authentiek, toch? Bij Fergie was het echt authentiek. Was het echt authentiek. Ja. Alleen ik zie mijzelf niet... Nou, niet zo snel. Ik kan wel heel direct zijn. Maar ik zie mezelf niet zo uit mijn plaat gaan.
Dat moet bij je passen. Ik denk dat dan, als ik dat zou doen, dat ook een beetje raar zou vinden of zo. Ja, voor jezelf ook. Ja, ook richting mezelf. Hè. Dat is niet wat ik in het dagelijks leven doe en dat is niet hoe ik als coach ben. Ik was ook als speler, dat weet Kevin ook, niet degene die liep te vloeken en te schelden en tegen dingen aan het trappen. Ik was gewoon, ja. Bevestigd. Ik weet niet. Nee, maar je kon heel direct zijn gewoon. Maar dat zou meer dan op het veld zijn. Als het niet loopt, dan gewoon duidelijk tegen iemand zeggen... luister, je moet gewoon dit doen, je moet gewoon durven. Ja, ik kan nog een moment herinneren, maar ik ga die naam niet noemen. Maar iemand durfde niet door te stappen of durfde niet door te dekken en niet inspelen. Maar dan durfde dit wel direct daartegen te zeggen. Maar je komt niet de kleedkamer binnen en zeggen van... kom op jongens, we moeten nu echt... Nee, we moeten nu de beuk erin of zo. Nee. Nee. Sommige spelers deden dat wel, maar Je had er meer op het trainingsveld. Of gewoon op het veld zelf of rond de wedstrijd kon je dan wel in de rust zeggen. Maar gewoon direct tegen die speler van luister, je moet nu wel die voorzet gewoon geven als je daar staat. Ja, wat meer op inhoud inderdaad. Maar jij, hoe was jij dan? Jij was ook een leider. Zeker, ja. Ik heb wel geprobeerd om direct te zijn. Maar ik moet zeggen dat het steeds minder werd. Omdat je eigenlijk merkte af en toe dat het steeds minder werd geaccepteerd. En niet naar mij, maar gewoon echt puur de tijd of zo. Dus dan probeerde ik het meer individueel en dan te zeggen van tegen die speler gewoon zelf van... luister, als je nou hierop let, probeer dit te doen. En dan rent echt iedereen voor je, dan doet alles maar zorg alsjeblieft dat je dit doet. En dan, want je bent belangrijk. En zo probeerde ik eigenlijk door de week ook, niet alleen in de kleedkamer, maar ook in de gym of iets. Even iemand in die cultuuromslag eigenlijk, wat we net over hebben, van het verleden naar nu. Daar zat je eigenlijk meer in. Ja. Tijdens jou. Ja, maar ik heb het echt gemerkt, ook het generatieverschil. Ik weet dat Van Bommel terugkwam bij PSV. Nou, die stond echt hier, onze selectie was hier. En dit was Van Bommel, ook qua professionaliteit, mentaliteit, alles. En wat hij had bereikt natuurlijk. En dan zei hij tegen een speler wat. En die kreeg gewoon van een 18-jarige speler kreeg hij gewoon terug, hou je bek. En heel het team stond ook zo te kijken. Ik wist ook niet... Ja, eigenlijk hadden we volle bak op die speler moeten gaan van... Wat flik je nou? Niemand wist wat hij moest zeggen. Maar als dat al gebeurt bij Van Bommel... Hoe reageerde Van Bommel erop dan? Ah, die wist ook niet meer wat hij moest zeggen. Ja, die ging daarna mompelde hij nog een beetje wat. En ging er gewoon weer door. Maar ja, dan in zo'n team, zo'n kleine gebeurtenis... Ja. kan echt... Dat kan een impact hebben. Wat gebeurde met de speler? Wat gebeurde er met de speler? Niks. Niks? Nee. Ja, dat is dus een voorbeeld. Ik bedoel, toen ik begon met voetballen, als je dat had gedaan, dan was je oud. Ja. En dan ging de rest van het team, die zorgde gewoon dat je wegging. Die schopte je gewoon van het veld af. Ja. Wegwezen. En dan was het gewoon een signaal ook aan het trainen. Die gozer, die willen wij er niet bij. Nee. Ik kan me ook een voorbeeld herinneren dat met Ronald de Boer. En we hadden een speler, een hele goede centrale verdediger. En die mocht dan meetrainen bij het eerste. Maar jongen, die ging erop altijd tegen Ronald. En Ron, die was vreselijk goed bij ons. We speelden ook alle ballen naar Ronald. Hij had altijd creativiteit en... We zaten het mooi met het dreigen. En hup, buitenom of binnendoor. Ja, gigantisch. Hij was supergoed 1 tegen 1. Die kon echt vanuit stilstand altijd iemand uitspelen. Maar die gozer die zat altijd kort op. Hè. Dan ging Ronald naar de trainen. Die gozer, die traint niet meer mee. Hoor. Ja, ik wil dat ik zondag dat ik fit ben. Hè. Dus met die gozer was het gewoon klaar. Ja. Die werd gewoon weer teruggezet naar het tweede. Nooit geen kans meer gehad. Ja, goed zijn best deed. Ja, die zag het ergens uitdagen. Ik tegen Ronald. Maar voor jou is het eigenlijk het moeilijkste geweest om die ommezwaai te maken dan. Hoe bedoel je? Nou, dus je bent opgevoed met dit soort dingen. En dat je nu aan een volledig nieuwe generatie diezelfde leiderschap moet hanteren. Nee, ik geloof heel sterk in situationeel leiderschap. En je moet als coach ook meegaan in generaties. En de coaches die dat kunnen, die kunnen heel lang dus in een rol blijven, in een functie blijven. Op het moment dat je de feeling gaat missen met de nieuwe generatie, dan is het klaar met je. Ja, en uiteindelijk komt een keer dat punt, hè? Ja, maar want dat wilde ik zeggen. Vorige keer na dat gesprek, wat mij toch wel is bij blijft hangen, is dat je zei van dat ze zo slecht tegen kritiek kunnen. Dus je bent constant aan het zoeken naar een manier om het te verkondigen aan je spelersgroep. Maar daardoor zet je nooit op echt 100% eerlijkheid met je spelersgroep. Jawel. Ik zet wel op
eerlijkheid. Maar het gaat om, Communicatieve... het gaat om hoe je het verpakt. Meneer is toch- ja. Nee, want dat is denk ik, we hebben het al een keer eerder vanavond over gehad. Als je een speler ook iets zegt, dan moet het wel de waarheid zijn. Want ze onthouden alles. En als je ze zelf niet onthouden, en wel hun omgeving. Dus als jij zeg maar spelen met een zeg maar kluitje in het riet stuurt, ja, dan word je geslacht. Dan binnen de kortste keer ben je autoriteit in de kleedkamer kwijt. Volgende keer alweer de laatste Villa Zeg. Maar we zijn nog lang niet uitgepraat. Ik begrijp niet dat hij Ajax Real Madrid nooit heeft teruggekeken. Is geweest. Ja. Maar Je mag wel trots zijn op Ik kijk niet zoveel voetbal. En ik juich eigenlijk nooit. Maar toen Erik de FV won, hebben we staan juichen. Dat steekt eigenlijk aan. Hup, spelen bewegen. En zo heb ik van hem heel veel geleerd in dat ene jaartje eigenlijk. Ja, maar dat is niet normaal. Maar die staat gewoon boven. Staat gewoon echt boven de club. Gewoon, die was belangrijker dan de club.